Ik vond het maar een koude dag. Het schrale karakter weer er nog heel tijd, maar die matige en vrij krachtige oostelijke wind. En het zoe staren gewoon lichter worden. De zinnenkamer bij mij in Haas, ik alles even terug zo aan het begin van de middag. Wel, joen en vannacht een vrij heldere nacht en daar toch mannen en sterren te zien, maar ik een koude nacht, want de temperaturen in richting -1, -2 graden op het Versteloon, +1, +2 graden op de Eiloon. En dat betekent, ik op Eiloon, frost aan de groen, dat betekent ik meneer autorutten schrabje. En als we het hebben over de wind, nou die zal zwak wezen of matig op het Versteloon, maar in het kust- en watergebied nog altijd vrij krachtig uit het oosten naar het zuidoosten waai. En staren gewoon met de wind meer zuidelijk. En dan morgen. Ja, morgen hoe daai. Ik denk dat we beginnen met zinnen. Dat we flink wat zinnen hebben, vooral in het oostelijke pad van de provincie. Maar dan, vanuit het zuidwesten naar zuidenwaai, staat gewoon de bewolking, vooral in de middag. De temperaturen komen letter in de middag op een hoger niveau te lezen, zo'n zo'n 9 graden. En de wind uit zuidelijke richtingen matig in het kust- en watergebied vrij krachtig. We zetten terug naar de nacht en dan hebben we het over geen frost meer, wel bewolking. En dan vrede. Een meest bewolkte dag, het vooruitzicht. Een meest bewolkte dag met een temperatuur om het bij de 11 graden heen. En vierders droeg waar zit nou ligt de wind uit het zuiden waai. En dan terug naar de sneeuw, zijn 10 graden. De zinnen komt er weer eens even bij. In de nachten, ja, toch wel kans op mist, hè. Maar die had ik van sneeuw, dan heb ik zo'n 9 of 10 graden staan. Zeg maar zo'n 9 graden. Ik dan de zinnen erbij en de wind weer wat meer uit het zuiden en het zuidesten waai. In de nacht op een nijkans op mist. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.